Dit is het torentje en hier werkt de premier. Maar wie is daar de baas? Rutte is weliswaar premier, maar uiteindelijk is ook hij een pion van Hare Majesteit Sigrid Kaag. VVD en D66 hebben besloten de enorme immigratieproblemen onder het tapijt te vegen. De VVD is op papier kritisch, maar laat elke week 1000 asielzoekers binnen. De enige plek waar de VVD voor de vorm nog tegen spartelt, is in hun verkiezingsprogramma. En er is niemand die dat nog gelooft. Hier zetelt de Eerste Kamer. En hier kan JA21 de dwangwet tegenhouden. En die wet regelt de gedwongen plaatsing van asielzoekers in uw buurt. VVD en D66 zijn de bedenkers van die dwangwet. Dus een stem op de VVD is een stem op nog meer immigratie. Daarom JA21. Een streng, maar rechtvaardig asielbeleid. En dat is keihard nodig. Want als Rutte de kans krijgt, zal hij altijd over links gaan. Geef hem die kans dus niet. Stem JA21. Kom stemmen, want uw stem maakt echt het verschil.